Goedemorgen, welkom weer bij een nieuwe dagvlog. Het is vandaag woensdag en vandaag ga ik naar Amsterdam toe voor een leuke lunch en neem ik een paar video's op. Dit was de setting van de vorige video. Ik heb dit statiefje bij Amazon gekocht en dit is echt nu al een top aankoop. Hij is mega klein, maar je kan hem dus heel erg lang uittrekken. Ook gebruik ik altijd deze lampjes van Amazon. Dit geeft zoveel licht en dan in combinatie met mijn andere lamp is het echt top. En ik heb nu microfoontjes en die ben ik dus nu aan het uittesten of ik het daadwerkelijk fijn vind. Het komt in zo'n leuk boxje. Dus het is wel echt heel cute. En ja, misschien is het geluid daardoor beter. Het is nu 10:30. Oeh, ik moet echt best opschieten. Ik ga even mijn broer naar boven halen. Want wij gaan even een paar outfit video's opnemen. En daarvoor moet hij filmen. En ga ik lekker kletsen tegen de camera. Dus dat ga ik even doen. En dan ga ik die opnemen voor TikTok. Dan hoop ik dat ik nog even wat kan editen. Jongens, we zitten in de auto. Isabel hier achter. Hey. Hallo schatje. Wij gaan lekker eten bij George. Oh, wat gebeurt hier nou? Ik kan er niet in. Oh, jongens, wat zien we nou? Dit is dus rijden in Amsterdam. Oh ja, en dan gaat die fiets mee proberen in te halen. Je ziet toch dat. Hallo meneer, dat is echt awkward. Oké, wij gaan even kijken hoe we ergens gaan parkeren. Maar jongens, dit komt allemaal hartstikke goed. Ja, ik heb vertrouwen in jou, Mars. Ik vind het zo knap, Mars. Jij gaat nu achteruit in parkeren. Ja, en zonder sensoren vooruit rijden, jongens. Vooruit moeilijker, hoor. Vind je? Je kan ook niet vooruit in parkeren, schat. Nee, maar als je hierin zou rijden. Nee, dat zou ik niet kunnen. Allemaal spannend. Al die fietsers ook. Nou, we zijn bijna bij George. Ik heb zoveel trek. Als ze een club sandwich of iets hebben. Ja, ze hebben die. Dat is echt mijn favoriet. Oh, dan neem ik die. Oh, het eten is er. Dit is waar ik het over had. Dit wordt ons club sandwich. Ja. Chill. We zijn in de Bijenkorf. En het is altijd leuk om tasjes te kijken. Kijk, ja, het is veel te veel voor dit. Voor dit tasje, hoeveel betaal je voor 3.300? Ah, ik ben bijna jarig. Echt? Nou, had je niet moeten doen. Baby. Hij is wel prachtig. Maar goed, kan je ook op Naked kopen. Ja. Isabel zegt iets goeds. Waar zou je dit voor gebruiken? Het is net een te groot formaatje, vind ik. Misschien voor het reisje, maar hoe vaak reis je, weet je? Ja, dit is echt zo'n overpriced travel bag. Maar het is wel tof met dit. Kijk, dit is echt mijn droompak. Hij is van Jacquemus. Dus ik wil niet naar de prijskaartjes kijken, maar die collectie, ik wist niet eens dat dit zo leuk was. Dit vind ik echt nou wat. Dit is echt iets voor mij, inderdaad. Ik ken je toch goed. Naar huis en inpakken. Nou, ik hoop deze van je. Isabel zei net dat dit haar droomjurk is. Ik snap het wel. Bij jouw taille zit dit prachtig, denk ik. Ja, het moet net tailleren, weet je wel. Oh. Dit is ook leuk, hè? Dit is ook leuk. Maar ja. Vind ik wel heel moeilijk te combineren, ja, dat moet is ik zeggen. Leuk voor de foto. Leuk voor de foto. Dan even deze oranje proberen. Ja, je moet zeggen dan. Of je het leuk... Ja. Dan kan ik met jou mee. Hoeveel is die? €100. Ik heb het er wel voor over. Ik vind het wel leuk. Voel me een beetje zo'n klein kind die net in de regen heeft gespeeld. Ja, hij is oranje. Dat is het misschien. Het is de kleur. Kijk, jongens. We hebben hier dus een vintage afdeling. Hier heb ik ook een keer een hele toffe groene top gekocht. Maar ik vond dit dus best wel... Kijk hoe leuk deze is. Ik ben benieuwd hoe duur die is. Hoe duur is die? Het is wel mijn maat. Hij heeft een groene sticker. Een groene sticker? Wat zeg je? Hij is €160. Deze gezien op Instagram. Of nee, op de website gewoon. Maar ik vind hem dus minder leuk in het echt. Dus ik ben blij dat ik deze nu even zie. Hij is wel cute om te onthouden, maar ik vind hem iets te blauw. Nu ook helemaal in. Oh, dit is heel cute. Ja, het is van Sandro, dus het is best wel duur. Ik vind het echt leuk. Maar Sjane wordt hier helemaal ongemakkelijk van. Maar dit wil je. Oké, ik haak weer af. Dit is top. Als jij liet deze jurk zien, maar deze jurk heb ik. Ja, maar dan in het een beetje lichtblauw en ik heb hem ook in het groen. Ik zag jou hier gewoon in. Ja. Ik zag het al voor me. Ja, ik hou van dit merk. Maar ja, ik koop het altijd in de sale, jongens. Oké, ik ben weer terug thuis. Ik heb net avond gegeten. Ik ga hem even snel klaarmaken, want ik ga een ijsje halen. Twee vriendinnetjes en mijn broer. Helemaal leuk. Ik heb het echt leuk gehad in Amsterdam. Niet normaal. Dan was nog de outfit van de dag. Deze broek van Naked met een... Ja, riempje ook van Naked. Het is eigenlijk een blazerstrap. Want deze top van Josh V. Kettingjes van Eline Rosina. En verder en verder. En that's it. Nou, jongens, we hebben een ijsje hoor. Yo, Jolie. Je hebt ook je echt zelf getrakteerd op 2 bollen. En het is heerlijk. Het is heerlijk. Mijn broer is aan het feest hebben met Pieter en Michelle. En ik heb ook een afgekloven ijsje. Dus we hebben het heerlijk naar ons zin. Jij hebt zelfs nog met slagroom. Ja, lekker. Daar hou ik van. Heb ik nog nooit gedaan. Niet? Nee. Kan het op een hoorntje? Natuurlijk kan dat. Nou. Graag het nu nog.
weg. Ik ben zo diep mijn bed uitgestapt. Het is vandaag donderdag en ik heb net even mijn make-up gedaan. Want ik heb heel veel leuke campagnes die ik moet gaan opnemen vandaag. En ik vond het wel fijn om even lekker een make-upje op te doen. En het is ook zo'n heerlijk me-time moment, vind ik altijd. Ik heb de vlog van Day aangezet. Vind ik wel leuk om te kijken. En zij gaat op vakantie. Dus het is heerlijk om dat lekker te kijken. Op mijn make-up tafel had ik standaard altijd een pot staan met mijn kwasten erin. En dat heb ik even vervangen. Ik heb dus nu zo'n kwastenhouder van Real Techniques. Die stop ik gewoon in een kastje als ik klaar ermee ben. Maar hoe fijn is dit? Je kan het ook heel erg makkelijk meenemen. Dus als je haast hebt en je wil nog even een paar make-upjes pakken, neem je gewoon dit mee. Je hebt altijd al je kwasten bij je. Ik ga weer een TikTok outfit opnemen. Zelf leg ik altijd een paar dingetjes klaar waarvan ik denk, misschien kan ik dat aandoen in de video. En dan ga ik zelf door de kast heen nog wat bij passende items te zoeken. Dus voor nu gaat het dit keer over blouses en hoe ik die stijl. En dan heb ik hier mijn stoeltje waar ik dan op kan zitten. En dan is het dus echt perfect licht. Misschien in de camera nu best wel fel. Maar op de camera waar ik altijd mijn YouTube video's mee opneem, de zitvideo's, die is echt perfect met dit licht. Ik ga een WhatsApp op mijn iPhone opnemen. En ik neem ook gelijk mijn hoesjescollectie mee. Want die is serieus al uitgebreid sinds het moment dat ik mijn telefoon opnieuw heb gekocht. Echt zo fijne hoesjes. Die had ik ook bij mijn vorige telefoon. En deze vooral, de TAF, is echt top. Dus die ga ik meenemen in de video, welke ik allemaal heb. Dus mocht je dat leuk vinden, dan moet je die even bekijken. Mijn microfoon is dus laatst gesneuveld. De vaste microfoon die op mijn camera zat. Dus ik heb nu zo'n microfoontje voor bij mijn blouseje. En ik voel me dan gelijk zo'n presentatrice met zo'n ding. Want vaak heb ik van die presentatrices of hier zitten of gewoon verstopt bij hun kleding. Daar heb ik nu een beetje het gevoel bij. Het enige is, deze zie je best wel zitten. Dus ja, het valt wel op dat ik een microfoontje draag. Maar ach, so be it. Wanneer dan de video is opgenomen, gaat Quirijn vaak gelijk al aan de slag met het editen. Alle YouTube-video's worden dus door hem geëdit. En hier zie je ook al de schermopname die is gemaakt voor mijn telefoon. Hier zie je ook het mooie licht met die lampen. En er is heel veel beeldmateriaal, dus ik wens mijn broer veel succes. Het is vandaag maandag en deze maandag voelt eigenlijk heel erg raar. Omdat ik niet had verwacht dat ik dit zou gaan zeggen tegen jullie. Maar ik ga stoppen met mijn minor. Vandaag is de dag dat ik mijn laatste lessen ga volgen. En ook de school op de hoogte ga stellen dat ik niet meer aanwezig zou zijn morgen bij de lessen. En dat voelt heel gek. Want ik had gewoon niet verwacht dat ik deze beslissing zou gaan maken. En weet je wat het zo gek maakt? Ik ben nog helemaal niet opgelucht of blij of zo dat ik dit ga doen. Want het voelt een soort als falen voor mij. En ja, ik weet het, dat is helemaal niet de case. Want ik hoor juist alleen maar van mensen dat ze zeggen, het is juist goed dat je naar je gevoel luistert. En het is juist een goede stap als het gewoon niet je ding is. Maar ik heb nog nooit, zeg maar, buiten de boekjes iets gedaan. Dus ik heb gewoon middelbare school afgemaakt. Toen ben ik begonnen met een opleiding. En ja, er is gewoon nooit iets fout gegaan. En dat nu dan dit tegenvalt en dat ik dus het helemaal anders moet gaan doen en misschien daar consequenties aan zitten. Ja, dat vind ik gewoon echt wel, wel even jammer of zo. Maar ik moet het wel gewoon doen. Want dat is beter voor mezelf en ook voor me, hoe ik mezelf voel, zeg maar. Het is nu bijna 12 uur en als het goed is kan ik om 12 uur iemand bellen die mij een beetje de stappen gaat uitleggen hoe nu verder. En wanneer ik dat gesprek heb gehad, dan ga ik de Hogeschool Utrecht van op de hoogte stellen. En dan ga ik morgen dus geen lessen meer volgen. Het is de volgende dag en het is wat meer aan het inzinken dat ik dus straks niet meer mijn minor ga doen. En ik moet je zeggen, vandaag had ik eigenlijk les. Ik vind het eigenlijk heerlijk dat het vandaag dus niet zo is. We kunnen namelijk nu wat campagnes opnemen. En ik ga vanavond naar een event toe. Dus heb ik gewoon geen tijdsdruk. Tenzij deze campagne lang duurt om te filmen. En ik heel kort tijd heb om het klaar te maken. Dan komt er wel stress. Daar gaan we niet vanuit. We gaan nu dingetjes opnemen van Emma. Ik heb namelijk bij Dirk een heel tof Emma-bed aan. Ja, bij mij thuis had ik natuurlijk nog geen Emma-producten. Dus die gaan we nu even unboxen en op mijn bed uitzetten. Goedemorgen. Het is vandaag, ik ben helemaal de dagen kwijt. Het is woensdag. We zijn nu onderweg naar Horst. Want ik ga mijn haar daar laten doen. Een tonertje erin. En ja, dat soort dingen kan ik dus nu allemaal gaan doen. Omdat ik gewoon meer vrije tijd heb. Kijk hoe mooi het wolkendek trouwens nu is. We hebben een uurtje al gereden. We moeten nog een uur, dus ja, het is wel eventjes een verre tocht, maar goed, mijn haar wordt wel straks mooi gedaan. Dacht je auto geparkeerd te hebben, sta je op een verkeerde plek. Heel die auto al in de oplader, maar goed, zo begint je dag ook weer heerlijk. Ik had net even mijn ogen dicht gedaan in de auto, maar ik heb dus standaard, als ik, al is het maar een paar minuten even dat doe, dat ik daarna heel moe ben. Dus een, zeg maar zo'n naptime even kort tussendoor, overdag. Het zou voor mij echt niet chill zijn. Het was een paar keer geprobeerd, maar het gaat gewoon niet zo goed bij mij. Dan ben ik gewoon de hele dag daarna moe, dus het was echt geen slim idee. Vandaar die kleine oogjes nu. Aangekomen bij de salon en het is niet normaal hoe mooi dit is. Kijk dan, het
zit in een monumentaal pand. En al die elementen komen zo weer terug. Geweldig. Ze hebben hier een huishond. En zo'n schatje. Maar hij wilde het spelen. Ja, schatje. Oh, yeah. Oh, wat een cutie. Kverijn heeft lekker een muntteetje. En jij zei dat het heel lekker was, toch? Ja. Waar smaakt het naar? Goed spul. Ja, het is cake gewoon. Oh, lekker. Dat ga ik ook nemen. En ik heb lekker water en munt. Ik zit in een UFO. Nee, dat is om het proces wat te versnellen. We gaan namelijk ook nog highlights erbij inzetten. Ik dacht eerst alleen een tonertje, maar we zijn... Ik zet er nog wel even wat highlights in. Dus dat stopt. Ik zit ondertussen aan mijn tweede cakeje. En zo ziet het er hier dus uit. Dit is trouwens echt heel snel mijn haar gezet. Dus nu is het even wachten tot het klaar is. Ik kan het uitspoelen en dan volgens mij de tonen. Zo, en het ligt nu heerlijk. Want ze hebben hier namelijk stoelen. Of eigenlijk een soort lichtstoelen. Waar je dus, als je dus je haar wordt gewassen, kan gaan liggen. Nou, dat heb ik nog nooit meegemaakt. En dit is echt... Ik wil het wel anders. Dus ik ben nu een beetje verwend. Maar kijk, leuk. Ik zit in de auto. Het is vandaag donderdag. En is het donderdag? Het is donderdag. Zo, ik vergeet het hele tijd weer. Maar goed, Dirk brengt me namelijk naar Hilversum toe. Want ik ga vandaag naar Amsterdam toe. En dit lag op de route van NS. Dus super fijn dat hij me even wil brengen. Want ik moest namelijk nog mijn mobiel opladen. En het was gewoon hectisch. Dus het is heel fijn dat ik nu hier in deze auto zit. En we zijn bij mijn station. Dit is toch wel het allerleukste aan Hilversum rijden. Die huizen die hier staan. Kijk nou. Hoe moet je dit wel niet inrichten als je zoveel kamers hebt? Het is wel leuk om even hier langs te rijden. Blijven dromen, jongens. Oh ja, en een probleem. Mijn broek is dus te lang. Dus Kwee heeft schoenen voor me meegenomen als ik in Amsterdam ben. Ik loop een beetje half op de onderkant. Maar goed, we moeten door. Mijn hakjes zijn omgewisseld. Nou, hoe leuk zijn ze. Maar ook veel beter met die lange broek. Zo, we staan nu voor Embassy. Dat is een PR-bureau waar we nu een kleine meeting krijgen. Dus ik ben benieuwd. En nu gaan we door naar het event van Nelson. Het is dus denk ik voor een nieuwe schoenenlijn. Of misschien überhaupt gewoon laten zien wat voor schoenen ze in hun collectie hebben. Maar ik ben heel benieuwd, want ik ken ze. Ik vind het een heel erg leuk team. Dus ik heb er zin in. Hier ergens moet het event plaatsvinden. Maar wacht even op ons manager. En dan gaan we met z'n allen naar binnen. Dus voor nu eventjes verdekt opstellen. Ietsjes verderop. We hebben trouwens ook een heel leuk pakketje gekregen. Ik zal het even laten zien aan je. Wacht even hoor. Dit is dus een starter kit van The Origins. Ik vind het heel leuk. Ik heb dit merk wel eens thuis. Maar ik heb nog nooit echt alle producten in één keer gebruikt. Dus dat ga ik lekker doen. En er zat ook, ja die zit denk ik in die ander, iets met Van Kliniek. Ook leuk. Dus schattig om een cadeautje te krijgen. Nou, net terug van het event. En we gaan nu een heel ander leuk event doen. Nou ja, gewoon thuis nagels lakken. Want we moeten nog even tijd overbruggen. Bij Pink heeft Marissa, net zoals ik, ook allemaal van die leuke kleurtjes binnengekregen. Deze is trouwens echt top. De Rubber Base. En, ja, voor mijn nieuw product, maar ze hebben dit al heel lang. En het is een soort biap. Heb ik nu ook op mijn nagels. Dat ga ik nu ook bij Marissa doen. Goedemorgen. Het is vandaag vrijdag. En ik heb echt een heerlijke dag voor de boeg. We gaan namelijk naar Brussel toe. Pieter woont daar voor een half jaar. En we gaan hem opzoeken. Dit is nu mijn kofferstatus. Nou ja, ik heb alles ingepakt in die van die IKEA zakjes. Een mega tip, want zo kan je alles dus heel gemakkelijk verdelen in je koffer. Dat ga ik nu allemaal nog even in deze lege ruimte stoppen. Oh ja, ik ben me trouwens ook nog dat ik nog andere schoenen mee moet nemen. Goed, nog veel te doen in een korte tijd. Dit is de outfit voor vandaag. Ik heb een keertje wat gecombineerd waarvan ik denk, matcht het nou of matcht het niet? Maar ik ga ervoor, want ik vind op zich, hoe lang ik er naar kijk, het steeds leuker worden. Dit jasje is van Refined Department. Broek ook. Blouse is van Zara. En ja, dat is de look. Aangekomen in het hotel. Dit is al de lobby. Echt mega mooi. Dit is bijvoorbeeld de trap. Echt zo tof. Kijk, en daar is Piet al, joh. Dus hier slapen we vannacht. En Piet is dus nu ook aangekomen. De meneer uit Brussel. Hoe vind je het? Leuk. Hoe vind je? Ja, ja, ja. De leuke spot. Nee, ik woon hier pas 2 weken. Ja. Ik heb nog niks gezien behalve mijn werkplek. Oh, we mogen de koffers. Gelukkig, want ik heb zoveel trek. Oh, kijk, hier we dan. 2-persoonsbed. Hier zit dan de badkamer. En dan helemaal die andere hoek. We hebben nog een 1-persoonsbed, dus kunnen we allemaal hier slapen. En Piet slaapt natuurlijk in zijn eigen appartementje. Dus nou, het ziet allemaal heel goed uit. In het huis van Pieter. Hoeveel mensen wonen hier nou? 20. 20, nou, dat snap ik ook wel. Wat een ruimte. Maar ik zal even hier laten zien waar hij dan woont. Het is echt heel indrukwekkend. Nog, ik vind het eigenlijk nog mooi op de en het is alleen maar de keuken. We moeten nog naar de gym, we moeten nog naar de bar. We moeten nog naar al die trappen op voor je appartement. Dit is dus de woonkamer. Ik vind het wel schattig, maar dat hier 20 mensen passen, weet ik nou niet. Maar dit is dan hier de keuken. Hier kan je echt goed koken. Leuk, ook die tegeltjes. Koelkastje. Dan heb je hier de gemeenschappelijke ruimte. Eén van de gemeenschappelijke ruimtes. Oeh, spelletjeshok. Kijk, hier kan je eens eten. Ze hebben ook een bol gehad laatst met het hele huis. Dat was hier. Leuk. Leuk die kleur op de muur en de poster zo. Nou, we hebben het wel goed voor elkaar, Piet. Hier, wc.
Oh. En dit loopt weer naar andere kamers toe. Wow. Dit zit dus onderin het hele gebouw. Er zit hier gewoon zo'n bar. Oh, ik had het wel groter verwacht met zoveel man. Ja, maar. Hier hebben we de bioscoopkamer. Nee joh, hou op. Oh, wat grappig dit. Wat? Het ruikt hier naar grondwater. Ja. Oh, en dan de gym. Yes. Yo, Piet. Oh, groter dan op de foto's. Ja, ik vond de gym ook gaaf. Kijk, dit is Piet's kamer. Ik vind dit, hoe noemt het nou? Dat is Ampère. Ampère, ja. Bureautje, spiegel. Jij hebt het zo goed voor elkaar, Piet. Het is heel tof. Nou, je mag er trots op zijn. Nu hier eten, pasta. Het ziet er toch geweldig uit. Wat een leuke tent. Oeh, als het lekker is, laat ik jullie weten dat je er hier ook in moet gaan als je in Brussel bent. We hebben een probleem. Michelle had zin in een pasta carbonara. Ik ook trouwens. En dat staat er niet op. Maar ik vind het allemaal een beetje... Het zijn gewoon hele interessante pasta. Raar, maar wel heel bijzonder. Ja, ik heb ook nog liever zin in zo'n pizza. Dus we gaan iets anders doen. We gaan iets anders doen. Sorry jongens, de review blijft voor jullie achter. We moeten even een manier vinden hoe we hier weg doen. Kan wel zeggen van wat die andere hiernaast. Oké, nou, goedemorgen, het is vandaag zaterdag. We hebben dit weekend gepland staan in Brussel, want Pieter woont hier voor een half jaar. Dus we gaan even zien waar hij dus nu woont. Dit is een van de winkelstraten in Brussel. We zijn net hier vandaan gekomen. Hier zit bijvoorbeeld Maas en Neuhaus. Nou, dat is natuurlijk zo'n chocoladewinkel. En dat soort winkels zitten hier allemaal. En nu gaan we richting het hotel om even de computer af te droppen. We hebben dit weekend niet echt een planning. We zijn in ieder geval wel lekker net gaan ontbijten. Bij een heel erg leuk pancake restaurant. En vandaag gaan we denk ik lekker door de stad heen lopen. Misschien een beetje foto's maken. Wat drinken. En dan is eigenlijk zo de dag weer voorbij. Jongens, we liepen net hier langs. En Pieter zei dat je hier dus heerlijke cocktails kunt drinken. Dus dat gaan we vanavond uitproberen. Als het aan het gebouw ligt, denk ik dat het heel tof is. Dit is echt een mooi stukje Brussel. Wat zien we hier eigenlijk? Een soort park? Wat is het? Dat zien we hier, Kunstberg. Ja. Volgens mij heb je allemaal musea. Oh, hier zitten musea's omheen. Nou, kijk. Dit is helemaal leuk. Ik kom helemaal naar Versailles, denk ik. Dus hele mooie tuinen. En daar we dus net hier bovenop hebben een fotootje gemaakt. Maar het is zo top weer dat alles er nog mooier uitziet. Maar het is wel echt leuk om even hier naartoe te gaan als je in Brussel bent. Mies, Brussel. Ja, leuk. Ik was er één keer eerder geweest. Alleen het was heel echt alleen bij het parlement geweest. Ja. Een beetje, ja, ik weet niet. Maar dit is echt leuk. Mee, maar het is zo leuk stad. Nee, ja. Pieter niet, het loopt het parlement. Maar ik vind het heel gezellig en leuk eigenlijk. En het weer is ook gewoon top. Ja. Dat helpt zo erg mee. Maar goed, we zijn beide helemaal verbaasd over hoe leuk het eigenlijk is. Dus Pieter kan hier denk ik wel een half jaar uithouden. Jongens, wat vinden jullie? Ja, dat is aardig. Schaal van 1 tot 10. Ja. Leuk. Leuk. Nee, 1 tot 10. Dikke 8. Ja. Jij? Ja, het is heerlijk weer. 8. 8. En jij? Ik vind wel heel veel mensen hier. Kijk, we geven dit een 8. Ik geef het een 9. Omdat het zo lekker weer is. Goud. Ik ben dol op goud. Ik doe alleen maar inspiratie op de Pinterest. De Pinterest is dit. My god, Pieter. We zijn hier bij de meest waanzinnige toeristische attractie. Daar komt ie. Wauw. En hij pist ook nog eens voor ons. Ja, hij pist live. Live. Bucketlist jongens, hè? Vink. Ja. Meer dan net. En dat jij hier elke dag mag komen nu, hè? Ik is elke dag lang van ik pis. Dat doe ik mijn dagelijkse ritueel eventjes. Ja. Oh, wauw. Ja, wat is die grote? Wat is die grote? En wat een leuk pakje ook. Dit is nu een heerlijk drankje te drinken. We hebben een Aperol. Ik heb een heerlijke mojito. Wat heb jij eigenlijk, Kwee? Iets van een limonade. Oh, het leek ook een beetje op een mojito. Maar heerlijk. Brussel lijkt dus echt heel erg op veel Parijs. Zoals deze straatjes. Dit zie je dus eigenlijk heel erg veel. Ik vind het echt... Je zou het zo in Parijs zien, dan kan je daar gewoon lekker lunchen. Ik vind het echt prachtig daardoor. We hebben heel veel leuke foto's vandaag gemaakt. Dit zijn een van de foto's die ik dus ook op mijn Insta heb geplaatst. Het is zo leuk, want we maken deze foto's dus nu met de vlogcamera. En die kwaliteit is zoveel beter. Als je het dan gewoon inzoomt, is alles gewoon haarscherp. Echt niet normaal. Jongens, kijk! We zijn hier. Dit is namelijk een foodhal. En het ziet er volgens mij heel aesthetic uit binnen. Dus we zijn heel benieuwd. Ik heb een idee bedacht, echt 2 seconden geleden. Michelle die heeft naar mijn dag. Dat heb jij bedacht. Nee, ja, wel een beetje. Ja, nee. Oké, je gaat dus allemaal langs stands. Je hebt natuurlijk meerdere stands. En dan gaan we dus overal een hapje nemen. In ieder geval een etenje bestellen. En dan gaan we dus weten hoe we het vinden. Dus dat ga ik even op TikTok denk plaatsen. Als het leuk verhaal is. Maar goed, we gaan het zien. Bij de fotobooth geweest. We gingen met z'n vieren.
we zijn met z'n drieën geëindigd. Die reis staat er helemaal niet op. Maar goed, leuk voor de mems en we bedenken hem er maar even bij. Maar het was wel leuk. Ik ben net naar ons cocktailbarretje, waar we ook nog even een drankje wilden doen voor Michelle haar verjaardag. Ja, die zit vol. We moesten eigenlijk even bellen om te reserveren, maar ja, dat bedachten we vandaag. En toen dachten we al van, we gaan gewoon bij de deur staan, mocht ze een plekje hebben, kunnen we daar zijn. En anders gaan we daar iets anders op zoek. Oh, misschien hebben we wat gevonden. Kijk, we lopen hier gewoon tegenaan. Piet gaat gelijk even checken of het iets leuks is. Op zich ziet het best leuk uit. De zoektocht gaat toch verder. Was het toch niet helemaal. Dus we gaan nu op zoek naar hetgeen dat we hebben opgezocht op Google Maps. En hopelijk hebben ze daar nog plek. Vandaag iets mega leuks doen. Het is de laatste dag dat we weer in Brussel zijn. En ik zag gisteren op TikTok een filmpje voorbij komen van een designer interieur outlet. In ieder geval, het zag er heel leuk uit. En toevallig is het dus vandaag en gisteren waren de laatste twee dagen. Ze doen het om het half jaar. Nou, hoe kan het dan dat wij nu daar nu heen kunnen gaan? Ik heb er helemaal zin in. Kijk, het begint al goed. Hier heb je dus kleding, dat had ik niet verwacht. En hier heb je dus overal standjes met dus dingen die je leuk kan kopen. Of misschien helemaal niet. Ik weet geen eens hoe duur het is. Het is leuk. Nou, dit zie ik wel later in mijn huis. Zo'n kast. Van die fluffy banken. Ik vind het dingetje ook wel een salontafel. Kijk, dit hebben we dus eigenlijk allemaal. Ze hebben allemaal van een soort stijlstudio's. En dit kan je dan allemaal kopen als je het leuk vindt. En ze hebben ook kleine accessoires. Nou ja, van die foodhangertjes. Het is echt tof. Het is jammer dat die 1200 euro is. Maar hoe mooi is dit met dit leer zo. Ik ben helemaal fan van de bruine tinten de laatste tijd. Kijk wat ze hier hebben. Dit is tof. Niet normaal. Wij zijn gewoon helemaal aan het kijken naar al die tassen. Dan zitten we, oh, daar is er weer eentje. Ik kan helemaal niks kopen, maar het is ook wel heel leuk om dit allemaal even zo te zien en even te voelen. Oh, die is ook prachtig. Zo leuk. Zo leuk. We hebben net een tas gezien van Dior. En hij was echt prachtig. Oh, ik zal even nu een foto laten zien, maar dat wordt een soort ruiltas voor ons, als jij op een trip gaat. Dat is echt leuk. Oké, ik ga erover nadenken. Het is echt heel leuk.